CBN Prime Alert van maandag 29 december 2014. Uw aandacht voor de headlines. Bevorderingen en jaarafsluiting bij Korps Politie Suriname. LVV blikt terug op een goed jaar. Veel zaken uitgevoerd in 2014 bij PCS. Ondernemer haalt product van de schappen. Verkoop vuurwerk van start. Sociaal-culturele vereniging Sri Sanatendharam Sri Krishna Mandir gedenkt senioren en harde werkers. En arrestanten Duisburglaan in opstand. Het Korps Politie Suriname heeft vandaag hun jaarafsluitingsactiviteiten gehad. En het is een traditie dat er op deze dag ook wel bevorderingen plaatsvinden. En zo staan we dan met een van de bevorderde personen. En dat is dan de heer R. Kalu. Hij is bevorderd van inspecteur derde klasse tot inspecteur tweede klasse. Inspecteur Kalu, wat betekent dit moment toch voor u? Ik wil niet ondankbaar overkomen. Maar ik heb zo'n 18 maanden erop zitten wachten. En wat is de reden daartoe geweest? Is dat aan jullie gezegd? Ik had begrepen er was een administratieve achterstand. En gisteravond tegen 19:30 ben ik gebald geworden. Ik was op Broekepondo, daar werk ik. En nadat ik mijn werkzaamheden had afgerond, ben ik naar de stad afgereisd. Zo rond 22:30 was ik in de stad. En vanmorgen om 19:00 hier. Maar zo dadelijk vertrek ik weer richting standplaats. Okay. Hoe lang zit u al in het korps? Afgelopen 1 december was het precies 35 jaar. Okay. In die afgelopen 35 jaar, wat is volgens u toch wel de hoogtepunten van u? God, er zijn een aantal hoor. Mm-hmm. Maar eentje dat zo, één of twee dat zo in u opkomt? Natuurlijk met succes afronden van de elementaire opleiding. En vervolgens die andere opleidingen die allemaal succesvol zijn geweest. En natuurlijk de interne cursussen, zowel intern als extern in het buitenland. Die hebben bijgedragen tot de persoon die ik nu ben. Zijn er ook minder leuke momenten geweest? Absoluut, absoluut. Het ontvallen van een aantal wapenbroeders zijn een heleboel geweest hoor. Om een paar namen te noemen, onder inspecteur Gooding. De onderinspecteur van politie Ramsay Boezemvriend. En zo heb je een x-aantal andere collega's. Toen u het korps 35 jaar binnenstapte, met nu, anno 2014, eind 2014, zegt u dat er toch wel veel is veranderd binnen het korps? Significante veranderingen zijn inderdaad doorgevoerd. Toen ik binnentrad, telde het korps nauwelijks 700 man. Vandaag aan de dag zitten we dicht bij de 2300. Los daarvan, in materieel opzicht, de zichtbaarheid van de politie overal in het land, vooral in de achterland, in het achterland. Er zijn een heleboel zaken die nu niet direct bij me opkomen. Ik was ook niet voorbereid op het interview. Maar er zijn een heleboel zaken die positief zijn geweest. En het gaat de goede kant op. Maar als u terugblikt, zegt u dat u wel best tevreden bent met uw bijdrage binnen het korps? Absoluut. Absoluut. Er zijn wel wat hier en daar wat aantekeningen te plaatsen. Maar ja, als mens hebben we allemaal onze minnetjes en plusjes. Je wordt alleen maar een beter mens wanneer je die minnetjes kan ombuigen naar plusjes. Heel mooi gezegd, heer Kalu. En met deze woorden dank ik u heel hartelijk en feliciteer ik u nogmaals met uw bevordering en heel veel succes verder. Dank u zeer. Als u in Broekepondo bent, loopt u langs. Ja. We staan nu met korpschef Humphrey Chenlipsi. Heer Chenlipsi, is het waar dat u het schoon genoeg hebt binnen het korps, dat u met vervroegd pensioen wil gaan? Nee. Het is gewoon zo dat ik... Vanaf ik in dienst ben getreden in 1981 heb ik de belofte aan mezelf gemaakt. Ook aan mijn vrouw en de collega's ook gezegd van ik vind dat je op het moment waarop je 35 dienstjaren hebt en je met vervroegd pensioen moet gaan, dat je daarvan gebruik moet maken. Want er zijn zoveel andere mooie dingen te doen in het leven. Maar ik geniet nog steeds van mijn baan en ik ben nog niet 35 jaar in dienst. Ik ben op... Ergens 4 juni 2016 heb ik die 35 dienstjaren. Dus ik heb in principe nog 1,5 jaar te gaan. Ik geniet nog steeds van mijn job en er hoeft geen enkel twijfel bestaan over
wie aan de leiding is en of de leiding gemotiveerd is. Dus we gaan tot het laatste moment gewoon doorwerken en het is nog eentje verwijderd. Ja, maar heeft u het hierover gehad met de minister? Want we weten dat de minister dit wereldkundig heeft gemaakt. Ik heb het met de minister over gehad en ik heb het altijd met mensen in een kleine kring, een besloten kring daarover. Dus mijn vrienden weten wat mijn visie is over werken voor de overheid en met pensioen gaan of met vervroegd pensioen gaan. Maar in dat verhaal heb ik het wel besproken met de minister, zeker ja. Maar ik heb nog geen formeel verzoek gedaan aan de regering. En ik verwacht niet een formeel verzoek te doen voor 1 augustus 2015. Het heeft dus niets te maken met eventuele spanningen, zoals men het zegt in de gemeenschap, dat er spanningen zouden zijn tussen de korpschef en de minister. Nee, het heeft niets daarmee te maken. Zijn er wel spanningen? Kijk, in topposities zijn er altijd kritische punten die je met elkaar bespreekt. En belangrijk is dat de communicatie altijd open blijft en dat je naar redelijke argumenten luistert. En ik ben ervan overtuigd dat dat gebeurt en dat we samen een goed pad hebben uitgestippeld. Samen een goed pad uitstippeld. Dus daar is geen probleem mee. Is het een bewogen jaar geweest binnen het korps, heer Chalipsi? Nee, juist niet. We hebben, zeker als we kijken naar de openbare orde, geen ernstige incidenten gehad. Alles was onder controle te houden. Als we kijken naar de criminaliteit, dan zijn de zorgen er over de overvallen waarbij vuurwapens worden gebruikt, over huiselijk geweld, seksuele delicten. En ook georganiseerde drugscriminaliteit, daar zien we een tendens van een stijging. Niet alarmerend, maar je moet altijd in dit soort zaken er bovenop blijven zitten en direct de maatregelen treffen om de zaken beheersbaar te houden. Dus we zien de zorgpunten, maar de antwoorden daarop zijn er ook. En dat zijn dan de plannen voor 2015? Ja, dat zijn de plannen voor 2015. Dankjewel korpschef en een gezegend jaar verder. Dankjewel en ook een gezegend jaar aan u toegewenst en alle kijkers van uw medium. Ook het ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij heeft het jaar vandaag feestelijk afgesloten. En we staan er met LVV-minister, minister Augo. En aan hem vragen wij hoe hij toch wel terugblikt op het haast afgelopen jaar. Heer minister, we zitten aan het eind van 2014. Als minister van LVV, hoe blikt u terug? Nou kijk, als ik helemaal evalueer 2014, ben ik toch wel tevreden. Let wel toch wel tevreden, omdat niet alles wat wij wilden bereiken in 2014 nog gelukt is. Omdat we afhankelijk waren van externe factoren, dus buiten het ministerie van Landbouw, Vlieg en Visserij. En vandaar dat ik heb gezegd, maar over het algemeen ben ik zeer tevreden met de prestatie. En let wel, is de prestatie niet van de minister, maar van LVV'ers gezamenlijk. Ja. Wat hebben jullie bijvoorbeeld allemaal kunnen bewerkstelligen? Oké, een van die dingen wat we hebben kunnen realiseren is voor de boerencompensatie van die keer 480 SR. Dat is een van die dingen. De historie heeft bewezen dat het nooit zoveel eerder was gegeven aan de boeren. Maar daarnaast ook ten aanzien van de kleine herkauwers dat het verder wordt afgerond. De maïszaden die al binnen is, die moet nagaan, dat is een variëteit van Suriname zelf dat we ook al binnen hebben. Daarnaast zijn er projecten bijvoorbeeld van CAFSA, gebouw is helemaal al af. Alleen die equipment moeten binnenkomen, dat van de cluster lab, residu analyse lab, dat is ook al af helemaal. Het enige wat ontbreekt in die apparaat om dat plaatsen zodat het geopend kan worden. Slachthuis Nikeri, die is ook al bouwkundig af, opgeleverd. En dat moet u nagaan zijn allemaal en daarnaast ook al die infrastructuur, dus droog en natte wat uitgevoerd zijn. Ook de waterschappen die uitgevoerd zijn, dus noem maar op, zo kan ik x aantal projecten blijven citeren dat afgerond is. En daarnaast ook x aantal projecten wat gemikt is voor 2015, zoals die 100 plantenkassen. We beginnen alvast tweede week januari met 100 plantenkassen, dus in één of die 100 plantenkassen. Je weet wat we daarover gesproken eerder. Daarnaast wordt binnenland die pompen, die 10 locaties waar we pompen zullen plaatsen die met zonne-energie werken, dat gaat uitgevoerd worden en we gaan meer focussen op de industrialisatie binnen de agrarische sector in 2015. Ja, ja. Wat is toch volgens u het zwaarst geweest dit jaar dan? Het zwaarst? Ja. Nou, over het algemeen, als je me vraagt zwaarst, dat zijn normale dingen eigenlijk. Ik ervaar niet dat het zwaarst, het is gewoon normaal dagelijks taak geweest. We gaan naar het verkiezingsjaar. Vaak genoeg zegt men dat in dat jaar niet veel projecten uitgevoerd kunnen worden.
Bent u ook die mening toegedaan of zegt u van u zal toch tot de laatste dag even hard blijven werken? Je moet tot de laatste seconde blijven werken omdat je daarvoor betaald wordt. Het is geld van het volk. Het enige wat er gebeurt is de overheid maakt het over voor jou. Dus je moet dan voor dit volk tot de laatste seconde blijven werken. En wat zijn dan zo'n beetje de projecten voor 2015? Dus wat ik net zei van die 100 plantenkassen, dat van die waterpompen die met zonne-energie werken, daarnaast ook van die ananasfabriek en groenteverwerkingsfabriek. We maken meer op de industrialisatie binnen de agrarische sector voor 2015. Ja. Zegt u dat voor wat uw persoon aangaat, de minister, maar dat ook van uw personeel en de directie allemaal de neus in dezelfde richting zijn voor wat uitvoering van de projecten aangaat? Dus dat zeg ik, ik heb een geweldige team hier op het ministerie van LVV. Ik ben zeer dankbaar. Hè? Dat gewoon iedereen zelf de richting en iedereen weet van hey, wanneer we praten, we vergaderen, iedereen gaat dezelfde richting. En dat is het leukste eigenlijk. Hè? Al praat je met de tuinleden, je praat met de mensen van administratie, die zeggen van kijk, dit zijn de mening, dit willen we bereiken, wat vindt u? Iedereen gaat in dezelfde richting. En dat vind ik geweldig. En je krijgt alle ondersteuning van ieder. Ja, ja. Minister, tot slot, wat is dan van hieruit uw nieuwjaarsboodschap naar uw personeel, naar uw directie, maar ook naar het volk? Tot ten eerste voor mijn LVV'ers, mijn directieleden hier. Ik wens hen altijd het beste eigenlijk, niet alleen voor 2015, maar voor de toekomst. Het beste met de zegen van de Almachtige. En voor mijn hele Surinaams volk, voor ieder, wens ik het beste ook voor 2015 en ook voor na 2015 ook. Dat de Almachtige aan ieder mag zegenen. Dat met de kracht van de Almachtige altijd men vooruit kan gaan. Helemaal minister, dank u wel. Mag ik u heel hartelijk dank zeggen voor ook alles wat u hebt gedaan in 2014. Maar ook voor het nieuwe jaar. Heel veel succes. Dank u wel. Heel hartelijk dank. Heel hartelijk dank. Ja, dank en wel. Voor u en uw familie ook. Ja, dank u. Ook het psychiatrisch centrum Suriname heeft het jaar vandaag feestelijk afgesloten. En we staan er met PCS-directeur, de heer Dayashankar Mathura. En aan hem vragen wij toch hoe hij terugblikt naar het haast afgelopen 2014, heer Mathura. Ja, het jaar, dank u wel. Het jaar 2014 is bij ons vogelvlug voorbij gegaan. Omdat wij het jaar 2013 hebben afgesloten met een aantal concrete voornemens om te investeren in vooral in het bijzonder de kwaliteit van de zorg. En daarbij hebben we dus duidelijk onze focus gelegd op meer inspraak van onze cliënten. Want het gaat eigenlijk om de patiënten, de cliëntenzorg. Daarom hebben wij dus geprobeerd om mee te gaan met het Nationaal Certificeringsprogramma. En we hebben die initiële audit november vorig jaar toen verschoven naar dit jaar. We waren nog niet ready. Maar in april, de derde, vierde week van april, zijn we dus ISO 9001-2008 gecertificeerd met 26 afdelingen. En dan kan je zeggen, als psychiatrisch centrum Suriname is dat een grote prestatie. Want iedereen kent dit instituut als LPI, LOMA, OSSO, Colera. Maar het is een organisatie nu geworden die toch wel werkt met een stukje borging van het kwaliteitsmanagement systeem. En dat moet je beheersen en ook onderhouden. Dat betekent dat een aantal handelingen van ons, volgens een aantal procedures verlopen. En in het kader van die kwaliteitszorg hebben we dus klanttevredenheidsonderzoek gepleegd en medewerkerstevredenheidsonderzoek gepleegd. We hebben hier nogal te maken met calamiteiten, incidenten binnen de patiëntenzorg. We hebben twee belangrijke commissies erbij gehad. Een meldpunt incidenten patiëntenzorg. We hadden 100 meldingen, een paar serieuze. Maar het gaat merendeel om ontvluchtingen, valpartijen van patiënten. Laat me zeggen, agressieve vertoningen van onze cliënten. En we hebben ook onze safety emergency commissie en een commissie die gericht is eigenlijk op klachten, klachtencommissie. Maar dat moest allemaal in het kader van verbetering van de zorg en ook de kwaliteit. We hebben onze kwaliteitsunit geïnforced. Zeggen dat wij overal binnen de zorg een rustig en goed verloop, ordelijk verloop hebben gehad. We zien een stijging in de polyklinische aanbod, een vraag naar hulp. En ook binnen de opnameafdelingen
laten we zeggen, overal is het een constante lijn ten opzichte van het vorig jaar te zien geweest. Alhoewel wij kwalitatief betere zorg hebben verleend. Financieel hebben we het jaar kunnen afronden met toch wel betalen van alle nakomen van alle financiële verplichtingen. En we hebben toch wel een ruime vordering op de staat. Okay. Op dit moment, omdat dat komt mede door het betaalgedrag van de overheid. Maar een toch wel financiële, een financieel jaar met een gezonde bedrijfsvoering. We hebben een aantal bouwkundige voorzieningen getroffen. En, en dat hebben wij dus nu in volle sterkte in uitvoering. We hebben nu de afdeling Spamakandra, een chronische afdeling. Die wordt dus nu omgebouwd tot eigenlijk kamerwonen, begeleid kamerwonen. Worden 6 units met een exit voor resocialisatie. Waar die mensen hier jaren verstoken waren voor de exit, de uitgang naar resocialisatie, wordt het met die herstructurering nu een voldongen feit. En dat gaan we ook in replica doen bij de vrouwen. Dus het gebouw Spacensi, waar de chronische vrouwenafdeling was, wordt met de Franse Ontwikkelingsbank nu gerenoveerd. En ik denk over 6-8 maanden is de chronische afdeling mannen en vrouwen geherstructureerd. Met een directere aanbod van zorg. We gaan een nieuw behandelafdeling, dagbehandelafdeling opzetten. Dat is echt dus groepstherapie aanbieden. Onze arbeidstherapieunit gaan wij instellen, is ook een nieuwbouw. En ons dagactiviteitencentrum wordt gerenoveerd. Dat zijn dus de nieuwe projecten voor het komend jaar. Dus we hebben 5, 6 en we willen dus in het verlengde van de opnameafdeling Midstate opzetten. Kijken of we dat in de tweede helft van 2015 kunnen bolwerken. Maar in de zorg zijn er gigantische plannen. Want op 15 november heeft het vakgroep psychiatrie een congres gehouden. En die hebben daaruit informatie geput voor een lange termijn visie. Met betrekking tot de ontwikkeling van de psychiatrie tot 2020. Volgend jaar bestaat het PCS 120 jaar. En wij gaan ons focussen om, laat me zeggen, wat wetenschappelijke activiteiten vooral rond die dag te ontplooien. En dat gaan we doen met medewerking van al onze internationale actoren in de samenwerking. Dus onze samenwerkingspartners zijn GGZ Arkin, GGZ Parnasja Bafo Groep en ook Curaçao, de GGZ-instelling Caprilis is dan partij in die grote interactie rond 120 jaar PCS. Ja. Maar zegt u dat de mensen van de directie en het personeel wel in eenzelfde richting zijn, gelet op het aantal grote projecten die jullie toch willen uitvoeren? Ja, we hebben tijdens het congres de belangrijke stakeholders uit de zorg, uit het zorgveld in PCS uitgenodigd als mede het toezichthoudend orgaan en externe actoren die ons mede ondersteunen in de uitvoering van het GGZ-beleid en dat ook mede helpen uitvoeren, dus mede helpen ontwikkelen van het beleid en toezien op de uitvoering of ondersteunen bij de uitvoering. En natuurlijk het ministerie van Volksgezondheid, waar er een nieuwe GGZ Mental Health focal point is opgezet in de persoon van mevrouw Samora Pengel. Dus er is een coördinatiepunt vanuit het ministerie voor de ontwikkeling van de GGZ in Suriname. Ja. Wat zou je dan toch van hieruit aan uw overige directieleden, het personeel, maar ook aan de gemeenschap willen zeggen, heer Matura? Nou, aan de gemeenschap wil ik zeggen, wij werken voor de cliënten die er hier zijn. Eigenlijk zeg ik, we werken voor het geestelijk welzijn van de bevolking. Dat in feite wij werken liever na het voorkomen van enige prevalentie met betrekking tot de geestelijke gezondheidszorg problematiek. Maar als die er toch zijn, zijn wij hier als topreferentiekliniek gereed en klaar met al onze deskundigheid om hun de hulp te bieden. En wij leggen gaarne ook een verantwoordelijkheid af aan hun. En we voeren een transparant beleid en het toezichthoudend orgaan van PCS dat ingesteld is vanuit het ministerie. We willen ook dankzeggen voor de kritische begeleiding van de directie en de beleidsuitvoering. En aan al mijn staf, mededirecteuren, staf en personeel wil ik zeggen een geweldige ondersteuning. Wat wij achieven als PCS is niet voor onszelf, maar het is een blijvende en voldongen ontwikkeling voor de Surinaamse gemeenschap.
Dus alles wat u hier ziet, als we er vandaag morgen er niet zijn, blijft het van Suriname. En we worden erkend internationaal, regionaal voor onze verdiensten. En ik kan u zeggen dat ook in het kader van de audit van het drugsbeleid in Suriname, waar PCS ook een stukje preventie en behandeling van drugsverslaafden hier ter hand neemt, hebben we een geweldige score gehad. Helemaal, heer Matura, mag ik u heel hartelijk dank zeggen voor alles dat jullie hebben kunnen bereiken in 2014 en het allerbeste toewensen voor 2015. Dank u wel. Ook aan u het allerbeste voor 2015 en hoop dat we samen 2015 met frisse moed instappen en elkaar kritisch helpen begeleiden. U bent van harte welkom. Dank u. In de afgelopen periode heeft de ondernemer Choice zelf het initiatief genomen om het product Everyday Ontpitten Noord Krieken uit het assortiment van de winkel te verwijderen. Dit product is door de buitenlandse onderneming Colorupt Group teruggeroepen nadat er klachten door consumenten zijn gemeld over mogelijke deeltjes glas in een aantal verpakkingen van de Everyday Ontpitten Noord Krieken. De afdeling Consumentenzaken van het ministerie van Handel en Industrie heeft na een melding te hebben ontvangen van het Europese online meldpunt voor gevaarlijk voedsel en voer contact opgenomen met Choice. Na onderzoek door de unit Consumentenbescherming en begeleiding van COSA is gebleken dat het product al uit de schappen is gehaald en vernietigd is geworden. In de concept Consumentenbeschermingswet, die momenteel af is en bij de Raad van Ministers ligt voor goedkeuring, is de verplichte terugneming van goederen, de zogenaamde recall, ook geregeld. In de conceptwet is aangegeven dat ondernemers de minister van HI en de nog in te stellen Consumentenautoriteit Suriname onmiddellijk in kennis dient te stellen van de goederen die letsels, verlies of schade kunnen veroorzaken aan de consument en een gevaar vormen voor de volksgezondheid. Vooruitlopend op de instelling van de Consumentenautoriteit Suriname is COSA belast met de implementatie van het consumentenbeleid en bescherming van consumenten. De verkoop van vuurwerk die is op 27 december allemaal begonnen. Vandaar dat wij gemeend hebben om toch wel enkele winkels waar er vuurwerk verkocht wordt te gaan bezoeken. En zo staan we dan nu in de grote boom, Bommelparadijs, aan de gemene langsweg. U weet al, allernaast de grote boom zelf. En we staan er met de heer J. Boudetivari, die ons toch wel meer zal vertellen over de verkoop van vuurwerk. Heer Boudetivari, hoe gaat het met de verkoop sinds jullie op 27 zijn gestart? Hier zo gaat het heel goed. Al mijn filialen, ik heb bijna 20 of 25 filialen. Maar tot nu toe redelijk. Zegt u dat van het jaar de verkoop toch beter gaat dan het vorig jaar? Heel goed, heel goed, heel beter. Laten we zeggen, het is, ik moet je niet zeggen, maar ik vind dat het heel goed gaat. En ik denk, 31 ben ik al uitverkocht. Okay. Wat ik hier zie, is al bijna de helft weg. Ja, ik denk dat de mensen toch wel graag willen weten, de mensen die vooral vuurwerk laten importeren, wanneer plaatsen jullie de import al? Wanneer bestellen jullie al? Ik ben in maart of april ben ik in China zelf. Mm-hmm. Dat gaan we zelf bestellen. En vooral deze jaar heb ik veel kinderpakketten gebracht. Kinderpakketten heb ik gemaakt van één pakket heeft 100 soorten vuurwerk erin. En het is echt goedkoop. Dus als mensen zelf komen kijken, gaan ze zelf zien. Grote pakken, zoveel geen zachte showen. Een heel doos, een grote doos. 100 soorten vuurwerk voor kinderen. Helemaal niet gevaarlijk. Alleen speciaal gemaakt voor kinderen. Okay. En wanneer mensen bij jullie kopen, krijgen ze ook de nodige instructies van jullie hoe af te schieten en hoe veilig om te gaan? Jawel, we hebben geen gevaarlijke vuurwerk. We hebben alleen siervuurwerk, fountain, pagaras. En alleen maar geen enkele strijkers. En we verkopen ook geen bombers voor kinderen. Kinderen die beneden 18 jaar, ik zeg of ze moeten met hun ouders komen, dan worden ze wel geholpen. Maar kinderen gewoon, zet ik ze gewoon, jongens, jullie moeten gewoon naar buiten gaan. Ik ga geen vuurwerk voor jullie verkopen. Ja, ja. En aan welke eisen moest u namens of volgens het Korps Brandweer Suriname voldoen alvorens u bent gestart met de verkoop?
Voorop moet ik water hebben. Voordat ik mijn winkel openmaak, moet ik scherpzand hebben, brandblusser hebben. En ik heb twee guards voorop. Die is constant eenmaal zo lang winkel open is, staat die guard daar om te kijken dat er geen mensen binnenkomen met sigaretten. Of een, hoe noem je het, een dinges, een lighter. Hè? Okay. Dus dat, op dat ben ik attent. Ja. Want met die moeten geen dinges misbruik maken. En heeft hij extra man moeten aantrekken voor de verkoop? Ja. Ik heb hier bijna 30 personeels die voor me werken. Oké. Toch wel, een heleboel mensen. Ja. En wat is je goedkoopste vuurwerk en welke de duurste? Kijk, dat moet een klant bepalen. Ik vind klant, kijk, iedereen gaat zeggen ik ben goedkoop, toch? Ja. Maar laat een klant zelf komen. Ik bedoel, de goedkoopste, hoe goedkoop is dat, 1 SRD? Ik heb 50 cent pop-pop. Ik heb, hoe heet het? Die draaien voor werk. Die zo, ja. 50 cent, 1 gulden, 2 gulden. Pagaras begint een 804, 11 zoveel. Dat is gewoon speciaal voor mijn klanten. Bij Grote Boom Bombel Paradijs heb je altijd het beste prijs. Mensen kunnen gewoon komen kijken, dan moeten ze zelf bepalen. Ja. Gaat u de komende dagen ook langer open zijn, heer Boudetemari? Ja, vanaf morgen zijn we van 9 uur tot 12 uur open. Oké, en dat allemaal tot? Tot 31. Ja, tot wanneer mogen jullie verkopen? Eigenlijk tot 2 januari, maar 31 is de beste. Na 1 januari niet meer. Ja. Maar u hebt geen problemen met de vastgestelde verkoopperioden? Helemaal niet. Kijk, regering bepaalt dat. Wij moeten toestaan om alles weg is weg. En 5 dagen is goed. Okay. De afhandeling allemaal is heel makkelijk gegaan bij het brandweer? Ja, bij douane bedoel ik? Ja, nee, heel goed. Ja. Bij douane is het heel goed gegaan. En kijk, brandweer doet er werk goed. Mm-hmm. Want eenmaal 24 uur, anytime zie je ze binnenkomen. Ze zijn constant bezig te checken. Maar ja, ik doe mijn werk. Ja. Als ze me zeggen ze willen het zo, dan moet je het zo doen. En daar heb je nooit problemen met ze. Als je het niet doet, dan heb je problemen. Dan moet je het dichtmaken. Ja. En heer Boudetemari, tot slot. Wat wilt u van hieruit aan de gemeenschap zeggen? En of wensen? Kijk, ik wil aan iedereen zeggen. Het beste. En het beste wat ze moeten doen. Vooral vuurwerk. Vuurwerk, ze moeten kinderen geen vuurwerk geven. Okay. Het beste is, vooral als je kinderen hebt. Wat dan ook, sta erbij. Je moet zien wat hij doet. Want kijk. Alle vuurwerk is vuurwerk. Is gevaarlijk. Helemaal. Dus ik wens iedereen, vader en moeders, let op je kinderen. Ja. En een heel voorzichtige jaaromwisseling, denk ik. Ja, zelf. Dank u wel, heer Boudetemari. Ook het allerbeste aan u en aan uw personeel die de komende dagen toch heel hard gaat moeten werken. Dank u wel. Ja, dank u wel. Ja. Okay. Het nieuw bestuur van de Sri Krishna Mandir aan de Lala Rookweg onder voorzitterschap van de heer Chris Badal heeft gemeend om dit jaar ook bij de jaarafsluiting de harde werkers van de mandir, maar ook vooral de senioren burgers die de mandir bezoeken, te gedenken met een pakket. Vandaar dat we zitten met de heer Chris Badal, die ons veel meer zal vertellen over het nieuw bestuur, maar ook over dit project. Heer Badal, goedenavond. Goedenavond, kijkers van de Trishul. Maar daarop zei haar bhai bhenko namaskar hai en ram ram. Als nieuw bestuur hebben jullie gemeend om een beetje de zaken anders aan te pakken. De harde werkers van de mandir, maar ook de senioren burgers, hebben jullie gemeend om te gedenken. Waarom? Nou, het is onze doelstelling. In onze statuten staat het dat wij als sociale doel ook een van de doelstellingen is van onze mandir. Dus niet alleen maar kerkdiensten, maar we geven ook Hindi lessen. Tijdens hoogtijdagen als Diwali en Phagwa hebben we altijd activiteiten. En het sociaal karakter, die moet altijd ook van te pas komen. Vandaar dat we ook de oude vandaagen en vooral in deze tijdperk soms met Diwali, soms met Phagwa gedenken. En we hebben gemeend om toch de ouderen die altijd vaker naar de mandir komen en ook van de buurt
En van een pakket te voorzien dat echt, ze hun eigen kerst en oudjaar kunnen vieren. Ja. Wat is dan ook de boodschap die meegegeven wordt met het pakket? De boodschap met het pakket is wederom, dus natuurlijk voor vrede, liefde, alles wat ze hebben om mee te geven aan je eigen cultuur en eigen dharm. En samen zijn, samenwerken, de discipline bij je hebben, eenheid, gedachten. Al datgene wordt meegegeven met het pakket. Om zoveel mogelijk je cultuurachtergrond te blijven behouden. Dat is het voornaamste. Heel mooi gezegd. En wat wil het bestuur Chris Badal toch wel gaan betekenen voor de Sri Krishna Mandir? Nou, heel veel. We zitten anderhalf jaar aan. En we zijn al drukdoende bezig om de jongeren te motiveren om naar de Mandir te komen alvast. We willen lezingen verzorgen. Vooral voor de jongeren die het een en ander niet begrijpen. Of vaker een vraag willen stellen waarbij ze de vraag niet kunnen stellen. Wij willen hun de mogelijkheden bieden om de vragen wel te kunnen stellen, want we willen komend jaar met enkel pandits die goed belezen zijn, goed de Nederlandse taal kunnen spreken en goed een onderbouw kunnen geven van datgene van wat het hindoeïsme kent, aan de jongeren daarin dus de lezingen verzorgen. We hebben reeds 3 pandits bereid gevonden om de lezingen te verzorgen. We gaan komend jaar flink in de media komen, wat promotion maken voor dit gedeelte, zodat de jongeren erop af kunnen komen en ze mogen any question vragen. Dus maakt niet uit wat ze willen vragen. Hard ze wel, we poetsen het. Wat ze willen vragen, moeten ze vragen. En dan gaat de pandit dat een beetje uitleggen in het Nederlands. Ook hier in de mandir hebben wij de pandits gevraagd om bepaalde spreuken of bepaalde slogans uit de Ramayana of uit de Gita, uit de Bhagavad Gita, in het Nederlands te vertalen. En dat de respons is geweldig goed op dit moment. Je ziet het dat men vaker blijft luisteren. Men raakt niet meer geïrriteerd. Men, tot op het laatste moment zit men en heel aandachtig luistert naar de pandit. Van wat de pandit vertelt. En dat willen we dus door blijven voortzetten in 2015. Ja. Eenmaal u dat, gezien het feit dat u dat zegt, hoe is toch wel de jongere participatie binnen deze mandir? We zien wel dat het dan begint een beetje op te lopen. Ik wil wel erbij zeggen dat we onze Hindoestaanse taal niet moeten vergeten. Daarom verzorgen we ook Hindi-lessen. Niet dat als je hier komt dat alles in het Nederlands wordt verteld. Het zijn Hindi-woorden, het zijn soms ook Sanskriet-woorden, maar pandit support, oké, betaald. Dus laten we zeggen, net als wat mensen in het brokko-brokko Hindoestaans en in het Nederlands. Maar, zodat iedereen kan begrijpen, dat is onze stelling. En je ziet dat duidelijk nog toch, nu toch jongeren naar de mandir komen. Want de een vertelt het aan de andere. En het begint te lopen. Als u toch wel even terugblikt naar 2014, hoe is dat geweest voor de Sri Krishna Mandir? Nou, het is een beetje heel stroef begonnen. Maar langzamerhand zag je wel dat men weer vertrouwen begon te krijgen in de mandir. Men komt, de activiteiten waren wel druk bezocht. Onze jacks die we hadden waren ook heel druk bezocht. Dus je ziet dat men toch een stukje vertrouwen krijgt. We hebben ook gemeend om komend jaar veel wat jonge pandits op de bias te zetten. Zodat die ook de mogelijkheden krijgen om hun verhaal naar voren te brengen. Op hun manier. En dat zie je dat het wel blijft lukken. Waardoor de aantrekkingskracht naar de massa toe, vooral in de buurt hier, dat het groter wordt. En wat zijn zo'n beetje de voornemens voor het nieuwe jaar? We hebben heel veel voornemens. Ik wil niet alles bij nadruk dit zeggen dat we dat gaan doen of dit gaan doen. Maar een van de voornemens die we wel willen doen is, u heeft gezien dat de mandir hier, de tuin eigenlijk een gedeelte van zand is. We willen dat gaan betegelen. Dat is een van mijn grootste wensen. Zodat als we hier jugs houden, dat mensen ook netjes een beetje kunnen zitten. We willen nog een Hanuman Murti gaan plaatsen. Dat krijgt ook een plaats. En natuurlijk de mandir een beetje verschonen. Maar ook wat betreft mensen aantrekken. De lezingen die moeten verzorgd worden. Hindi-lessen moeten verzorgd worden. En we gaan door met onze activiteit. Dat is 2015 waarop nadruk wordt gelegd. Ja. En welke oproep wilt u toch wel van hieruit doen naar vooral de buurtbewoners? Nou, niet alleen naar de buurtbewoners, maar ook in het wijde, verre wijde van onze buurt. Dat mandir harwacht gulasa he. De deuren zijn open voor ieder. Komt u naar die mandir, het is uw dharm, het is uw cultuur. Als we dit gedeelte gaan verliezen, gaat uw kinderen ook heel veel verliezen.
Wij moeten de leidraad zijn, de ouders moeten de leidraad zijn om naar de mandir te gaan, zodat de kinderen ook naar de mandir kunnen komen. En je moet ze blijven stimuleren, je moet ze motiveren om naar de mandir te komen. En een dagje gaan ze wel voor de brug komen om naar de mandir te komen. Op het moment dat ze naar de mandir komen en ze zien op welke manier het gereciteerd wordt, dat denk ik wel, dat aanhang van mandirgangers wel groter en groter en groter. Je moet je dharm, je cultuur niet verliezen, want dat is de grootste rijkdom die we hebben, vooral je eigen taal. We reciteren hier wel vaker in het Nederlands, maar ik zeg nogmaals, de Hindoestaanse taal, dat is onze grootste rijkdom die we hebben. Dat moeten we niet verliezen. En wat is tot slot namens het bestuur Badal en namens de Sri Krishna Mandir toch wel dan de boodschap? Nou, de boodschap is om met alle activiteiten van ons deel te nemen, zodat je dan bijvoorbeeld gekend wordt in de activiteiten van ons. En dat we alle meningen van jullie meenemen. Want dat is belangrijk. Je moet een interactie hebben van beide kanten. Zowel van de massa als van ons bestuur, als van de mensen die hier komen. En wij horen graag naar de meningen van de mensen. Het is een spel die wij spelen met de massa. Het is niet dat wat wij zeggen, dat het zo moet. Als er een stukje verandering komt en dan buurtbewoners op de mensen die de mandir bezoeken zeggen van luister, als u dat doet is het beter en we zien dat er een grote gedachtegang erachter is, dan doen we dat. Het is niet dat wij dat alles bepalen. De mandir is voor ieder. Wij hebben het hier opengesteld. Wij hebben wel de leidraad, we geven vorm eraan, maar het is van ons, het is van hun, het is van de Surinaamse gemeenschap. Daarom gaat het. Heer Badal, mag ik u heel hartelijk dank zeggen en heel veel succes toewensen. Dank u wel. Geen dank, hem zal ik een praat naar kerten. Om namah shivaya, om namah shivaya, om namah shivaya. Acha, akri me hum mandir ke taraf se ye mangta kehne ko ke sabhi bhai ban ko har Surinam ke nivasi ko ek shubh naya saal hum kehte hain mandir ke taraf se. Arrestanten bij de strafinrichting aan de Duisburglaan zijn vanochtend, maandag, in opstand gekomen. Er is brand in het gebouw gesticht en camera's vernield. De brandweer is naar de strafinrichting uitgerukt. Ook de verschillende politie-eenheden waren ter plaatse om de rust terug te brengen. Het is nog onduidelijk waarom de arrestanten in opstand zijn gekomen. De situatie is volgens een bron nu onder controle.